Dokter Hogendijk, zou u ons even kunnen uitleggen wat er deze week eigenlijk in de CatLab plaats heeft genomen, of dokter Lindeboom? We hebben dokter Hogendijk van Erasmus gevraagd om ons te helpen om hier de moeilijker type pacemakers, en dat zijn ook pacemakers die een soort shock kunnen geven op het moment dat het nodig is om het ritme te herstellen. Dat heet officieel een ICD. En die heb je ook in verschillende types, maar dit is echt het type die moeilijk is om te implanteren. Die gingen voorheen eigenlijk altijd naar het buitenland, omdat we dat hier niet konden. Maar met hulp vanuit Rotterdam kunnen we dat samen. Ik ga ook naar hem toe om daarbij te leren, maar het is ook heel belangrijk dat zeker in de eerste fase dat hij ook hier is, dat we dat veilig voor de patiënten kunnen doen. En vandaar ben ik heel erg blij dat we dat deze week hebben kunnen regelen. We hebben er 10 patiënten voor verzameld. En misschien kan jij toelichten hoeveel dat is? Dat is een hoop. Ik denk dat we in het Erasmus ongeveer 50 per jaar doen. Dus dit zit bijna in 1 week gepropt wat wij in Rotterdam in ongeveer 3 maanden doen. Ja. En dat is niet alleen dat we mensen beschermen tegen plotselinge hartdood, maar ook het type apparaat waar we hartfalen mee kunnen behandelen. En het zijn uitgebreide procedures, dus het was dat was een mooie week. Ja.